Binnen en boeten de wenning van vrouw Heiltjes binnen die de sporen voen die op het staat onderzocht worden in het Nederlands Forensisch Instituut op DNA. Mocht dat voen worden, dan kan dat de politie bot helpen. Dan geven we natuurlijk in onze databank zien of er matches binnen en zien of we daar toch dichter bij de data komen kennen. Meestal jij in oorrekking best hebben met de politie. Ja, klopt. Die echt aan een misdrijf bij u in oorrekking best binnen en die DNA, ons DNA, die zitten in die databank en dan hopen we dus de zaak te vergelijken. Er werken op het stuit 24 rechercheurs om de zaak. Zij hadden al rond de man 200 zoeken en 34 tips binnenkregen. Naar aanleiding van al deze informatie de politie op zoek naar 4 personen die het vlakbij de wenning van vrouw Heiltjes zoon binnen. Wij willen heel graag weten van wie deze personen die dagen de West binnen. 2 weken van tevoren binnen 2 jongen. 2 dagen van tevoren binnen ik 2 mensen jongen. En op de dag van het misdrijf is er nog een andere persoon jongen. Nou, die mensen willen we heel graag mooi in contact komen. En ben dat 4 verschillende personen of misschien ook wel dezelfde persoon? Dat zou ik kennen. Dat is voor u zeg nog net onduidelijk, of nog net duidelijk. Maar wij willen graag weten wie deze personen binnen. Dus ze worden net gelijk als verdachte onmerkt, maar meer als tjoegen? Daar kan je het wel eens, kan je het wel nemen, ja. Er is joen omtinken van de zaak in opsporing verzocht. De politie wil nog altijd graag weten waar het vrouw Heiltjes nog krek voor haar DS had. Ik de dochter komt jong on het wit. De gouden tip in deze zaak levert €15.000 op.